Hallo, welkom bij deze aflevering over uitvlaggen. In de ontwerpfase is een kaart gemaakt waarin is aangegeven waar singletracks mogen komen, met een stippenlijntje. In deze fase van het uitvlaggen ga ik in detail bepalen waar de singletrack moet komen te liggen. Daar gebruik ik vlaggetjes voor. Bij het uitvlaggen zijn er talloze aspecten waar ik rekening mee moet houden. En ik ga jullie op een aantal plekken op de Zuid-Veluwe laten zien wat dat voor onderwerpen dat er zoal zijn. Een belangrijk aspect waar ik rekening mee moet houden tijdens het uitvlaggen is natuurlijk de aantrekkelijkheid om op die singletrack te fietsen. Er zijn een aantal dingen van belang. Ten eerste natuurlijk hoogteverschillen. In het ontwerp heb ik daar al naar gekeken. Maar nu ben ik in het veld en scan ik altijd de omgeving af. Liggen er hoogteverschillen? Hoe kan ik daar optimaal gebruik van maken? Het tweede is flow. We spreken over flow als je wel lekker kan sturen, maar zo min mogelijk of niet aan je rem hoeft te zitten. Dat je echt dat lekkere gevoel krijgt. En dan kan ik nog gaan spelen met de snelheid die je daarbij kan bereiken. Dus als ik het heb over flow 15, dan is dat een flow bij 15 km per uur, flow 20, 20 km per uur. En zo probeer ik ook een beetje diversiteit in singletracks te krijgen. Dus met verschillende flowsnelheden. Het is belangrijk dat een singletrack aantrekkelijk is om te rijden, maar minstens zo belangrijk is dat hij veilig is. Hier heb je bijvoorbeeld de stobben. Het is natuurlijk niet handig om een singletrack vlak langs zo'n stobbe te laten lopen, waardoor je met een pedaal tegen die stobben aan zou kunnen komen. Want dat levert geheid ongelukken op. Stobben van weg blijven. Ook bomen. Als je een afdaling hebt, dat er niet precies in de valzone een boom staat. Dat zijn allemaal dingen waar je mee kan spelen om de route zo veilig mogelijk te krijgen. Niet alleen de veiligheid van mountainbikers is een aandachtspunt. Natuurlijk ook de veiligheid van andere weggebruikers, fietsers, automobilisten, wandelaars, noem maar op. Dus we staan hier bij een situatie waarin een singletrack hier aankomt en plotseling op een fietspad terechtkomt. Dat kan levensgevaarlijke situaties opleveren, zowel voor de fietser als voor de mountainbiker. Dat kan je dus gewoon niet op die manier uitvlaggen. Wat ik dan meestal doe, is dat ik de singletrack eerst een stukje mee laat lopen, met het fietspad in dit geval, zodat zowel de fietsers als de wandelaars, als de mountainbikers elkaar zien en dan pas oversteken. Flora is relatief eenvoudig. Ze bewegen niet, dus op het moment dat je ze ziet, kun je gewoon eromheen vlaggen en dan is er niets aan de hand. Moet je natuurlijk wel je soorten kunnen herkennen. Hier staan we bijvoorbeeld bij dalkruid. Is niet een soort met een bijzondere wettelijke bescherming, maar wel een mooie bosplant. En daar zal ik nooit doorheen vlaggen. Altijd omheen. Net zaten we bij dalkruid, hier zitten we bij Salomonzegel. Ook een mooie bosplant waar ik altijd voor zou zorgen dat we daar niet overheen gaan met het uitvlaggen. Op de Veluwe waar we hier zitten zijn niet heel veel bijzondere plantensoorten te vinden in de bossen. Maar in andere gebieden kan het heel anders zijn. Bijvoorbeeld op de Sint-Pietersberg waar we een route hebben gebouwd. Daar heb ik uitgevlagd met een hele gedetailleerde kaart van alle aanwezige planten erbij. Zodat we dat allemaal konden ontwijken. Fauna is iets waar ik terdege rekening mee moet houden bij het uitvlaggen. Er zijn ontzettend veel dieren. Mijn taak is om altijd te kijken of ik bepaalde sporen zie die mij ertoe leiden dat ik rekening moet houden met een bepaalde soort. En er zijn natuurlijk dieren die hebben vaste verblijfplaatsen, zoals de das. We staan hier bij een dassenburcht. Het is niet een hoofdburg, hij is op dit moment ook niet bewoond. Maar dat wil nog niet zeggen dat ik er niet rekening mee moet houden. Dus ik ga hier met het uitvlaggen in een wijde bocht omheen. Tussen 15 maart en 15 juli werken we niet aan de aanleg van mountainbikeroutes in verband met het vogelbroedseizoen. Maar buiten het broedseizoen zijn roofvogelnesten ook beschermd. We noemen dat soort nesten horsten. En de bomen waar ze in zitten, horsbomen. Dus op het moment dat ik dat zie, moet ik daar minimaal 50 meter van afblijven om ervoor te zorgen dat als de roofvogels broeden, ze niet verstoord worden door de mountainbikers op de mountainbikeroute. Dode bomen zijn cruciaal in een bosecosysteem. Ze zeggen wel eens dat 40 tot 50% van de biodiversiteit in bossen afhankelijk is van dood hout. Dus op het moment dat ik met het uitvlaggen hier een singletrack zou gaan uitvlaggen,
dan betekent dat deze weg moet gezaagd worden in verband met de veiligheid. Maar dat wil je natuurlijk niet. Dus wat doe je? Ik blijf met het uitvlaggen minimaal 20 meter van deze boom af, want dat is ongeveer de lengte van deze boom. Minder dan 10% van het hout wat we in Nederland gebruiken, komt uit het Nederlandse bos. Wat beheerders doen om dan schade van de machines aan de bosbodem zoveel mogelijk te voorkomen, is dat ze gebruik maken van vaste dunningspaden. Dus dat zijn paden waar de machines altijd weer overheen rijden. Als ik daar met het uitvlaggen overheen zou gaan, dan weet ik dus dat elke 5, 6 jaar er allerlei machines over de singletrack gaan rijden, met het gevaar dat ze kapot gereden worden. Dat wil je niet, dus ik vlag eigenlijk nooit uit op die vaste dunningspaden. En vrijwilligers hebben dan wel eens zoiets van, ja, maar dit is lekker open, we hoeven weinig te snoeien. Maar als ik ze uitleg dat het is om te voorkomen dat ze later heel veel werk hebben, dan begrijpen ze dat maar al te goed. Ik vertelde net dat ik nooit geen singletracks uitvlag op vaste dunningspaden om te voorkomen dat je singletrack kapot gereden wordt. Andere waar ik rekening mee hou met betrekking tot houtoogst, is dat ik niet uitvlag in de buurt van toekomstbomen. Dat kan je zien door die blauwe stip hier. Dat zijn de zogenaamde toekomstbomen. Dat zijn de bomen die een hele hoge kwaliteit hebben. Deze boom is kaarsrecht en om die reden hebben ze hem ook opgesnoeid tot 6 meter hoogte. Dat wil zeggen dat ze alle takken ervan af hebben gezaagd om noestvrij hout te krijgen. Achter mij zie je bijvoorbeeld bomen waar ze dat niet gedaan hebben. Dan zie je overal takken uitsteken en dat vormt noesten. Dus nooit uitvlaggen rondom een toekomstboom. Bij het uitvlaggen hou ik ook altijd rekening met het toekomstige beheer van de singletrack. Hier hebben we bijvoorbeeld heel veel adelaarsvaren. Daar kan ik dus doorheen vlaggen, maar er komt natuurlijk altijd wel hergroei, dat je weer moet gaan maaien. Nou is dat bij adelaarsvaren nog niet het ergste, maar je kan je voorstellen als ik de keuze heb tussen wel of niet door braam gaan, wel of niet door brandnetel, dat ik daar natuurlijk niet doorheen ga. Je wil niet dat je singletracks mul worden of modderig worden. Daarom bij het ontwerp kijk ik altijd naar de bodem. Zitten we op stuifzandgronden, kleigronden, wat dan ook. Dan kan ik al de grootste problemen voorkomen. Maar ook bij het uitvlaggen kan ik er nog voor zorgen dat de meest kwetsbare gebieden niet in de route komen te zitten. Zo kijk ik bijvoorbeeld naar de vegetatie. Nou, dit is een hele bekende soort, pitrus. We zitten hier op de droge stuwwal van de Veluwe. Als ik pitrus zie, dan weet ik genoeg. Hier zit een ondoorlatende laag in de bodem. Misschien omdat hier ooit zware machines over hebben gereden. Maar als ik hier mijn singletrack op leg, dan weet ik zeker dat het modderig zal gaan worden. Cultuurhistorie is een belangrijk aandachtsgebied bij het uitvlaggen. Er bestaan echt werkelijk tientallen verschillende historische elementen die je kunt tegenkomen in bos- en natuurterreinen. Een bekend voorbeeld is bijvoorbeeld de grafheuvel. Daar wil je natuurlijk niet overheen fietsen. Er komt nog een speciale aflevering over cultuurhistorie, dus ik hoef niet al die elementen te benoemen. Maar we staan hier bij een boswal. Die is gegraven in de 17e eeuw, dus die is al zo'n 350 jaar oud. Dat is niet een plek waar je nou eventjes lekker heen en weer overheen slingert en daar dat gaat uitvlaggen. Deze laat je gewoon liggen zoals die is en je zoekt je hoogteverschillen elders. Als ik ga uitvlaggen, dan bepaal ik eigenlijk ook hoeveel er daarna door de vrijwilligers wordt gesnoeid, maar ook welke soorten. Dus als ik bijvoorbeeld ergens een mooie lijn zie zonder al te veel vegetatie, weinig snoeiwerk, zal ik daar altijd voor kiezen. Maar als de mooiste lijn is met veel snoeiwerk, dan zal ik daar ook voor kiezen. Snoeiwerk is maar 1 keer werk, maar een mooi pad ligt er jaren en jaren. Maar ik bepaal dus ook welke soorten worden gesnoeid. Dus hier sta ik bijvoorbeeld bij de Amerikaanse vogelkes. Is een invasieve exoot, hoort hier van nature niet thuis. Gedraagt zich heel agressief, hij verjongt zich heel goed. Zien bosbeheerders liever niet. Dus als ik de keuze heb om die weg te halen, zal ik dat altijd doen. Moet je ze natuurlijk wel kunnen herkennen. En nou, deze heeft wel een hele aparte geur. Dat is een beetje een amandelgeur. Hier hebben we bijvoorbeeld een krentenboompje. Interessanter, zal ik minder snel voor kiezen. Verderop staat er ook een lijsterbes. Is ook een soort die je graag in je bos wil. Amerikaanse eik, minder van belang, zou ik ook eerder voor kiezen. Inlandse eik, van belang, laten staan. Dus door te vlaggen bepaal ik ook wat er wordt gesnoeid en dus ook wat er blijft staan.